De laatste keer in Op Paard. Nou, de smetjes met een vrije. Dit naar wetten. Maar dus hoe dat het winkeltje wijzen moeten. En verderop zit ik nog wat met die gries. Nou, de smetjes hadden erop gereageerd en die wisten het nog wel. Dat winkeltje, maar dat luifeltje wat je hem best jongen. Dat weer het oude winkeltje werd omzochten. Het wienwinkeltje dus. Nou, weet je het nou? We hadden toen maar een ander winkeltje opzocht. En goed trouwens, hè? Deze man hebben je hartelijk bedankt. En we zijn al proesten te door hier. Nou, met het zwaste. Oh, door. Nou, dat is toch een raar teken. Schrik van die wien. Gadverdarrie. Dan is een winkel. Dan heb ik eerst de proces af en bedankt. Nou, welkom alweer. Wij gaan weer op paard. Leuk dat je hem weer zorgen. De komende 20 minuten neem ik je hem bij mij. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je Ja, en daar rieden we alweer. We rieden van Puy-le-Vec naar Saint-Cyr-la-Popie. Een prachtige route. Het is net een wereldreis, hè? Maar het is al een kronkeldikje en dus ben we nog wel even onderwijs. Nou, zoals ik al zei, een prachtige route. Het had de hele dag rijnd, maar we zijn op het plak van bestemming. Roem te genaaien en dus krijg je last van keuzestress. Ja, ben met je steen. Dit lijkt dus wel een mooi plakje. 20 vertraaien. Dit plakje. Wat de directrice uitzag hier. Nou, die zal eindelijk zelfs wat doen. Pannenkoeken maar op een meest makkelijke manier natuurlijk. Met zijn kant-en-klare spul. Maar het is pluie. Oh, je water. Nou, dit is een camperplakje. 80 plakken of zo. En iets van Popie. Popie heet het plakje. Nou, we staan een mooi hoekje. Ondertussen steek ik me hier lekker bierterrein. Oh, zo, we kunnen er hier ook uit. Als we nou stiekem voort willen, dan gaan we daar, halen we dat ding uit het drinkje bij. Dan smeren we hem. Nou, hoe dan ook. We hier hem wassen. Hij is nog redelijk schoon. En dan we gaan aan eerst eten. Laters.
Klip me maar wat je. Dat is wel het allerbeste. Zit ik op poedersuiker. We hadden een pitsteker van de knaus. En dan zullen we om een naaien. Zie ik hier krijg ik een knipperke. Ik denk, hey, volgens mij. En ja. Natuurlijk ga ik een reserve. Dan ben ik al even voorwest. Maar dan is het een vrije knoei. Zo, de politie die zijn er al mee bezig. Hè? Maar de wien natuurlijk. Alleen maar drank. Oh trouwens, dat is die we krijgen kocht hè? In Puy-l'Évêque. Maar in ieder geval, dan moet ik aan het knoeien. Maar nog als die petty met daar wij komen vanzelf, dan krijg ik die achterste. Maar ik zie natuurlijk net hoe dat nog zit met zo'n vierken en zulke dingen. Maar ik ga een spiegeltje. En met dat spiegeltje kan ik wel zien hoe dat daar zit. Dus. Oh, het is een hele leuke constructie. Nou, dat wordt echt een klusje, want daar kom ik voor net achter hoe dat zit. Als ik het weet, komen we weer om. Ik denk, wist wat, ik beziek hier gewoon eerst die hele peter er maar uit te halen. Ja, ik haal die peter uit en dan gaat voor de kabel. Maar met de kabel gaat voor dat hele ding eruit. Dus, nou, misschien dan een wat moeilijke taak dan dat het vaak is. Dan moet het er vanzelf ook weer in. Many hours later. Ik geloof dat er weer zit. Zullen we het even testen. Ik niet eens. Voilà. Dit is trouwens dus steenmatter anti nou wat hè? Anti steenmatter piep denk je. Nou dit is een keer voor. Mijn wonderspiegeltje kan weer in de aardekist. Die had ik wel een ja. Daar heb ik wel een grote verlaat van, of een verlaat plezier van je. Hoppakee. Nou, pauze. Later. Het is tussen de buien even droog. Dus je zal de cirque de la Popie. Een cirque la Popie. Nou, dus dat is een muziekje, staat. Maar daar voorlezen. Als we deze artiesten voorbij zijn. Nou, oké. Ah, C'est pas mal ici. nou, Ouais, c'est super chouette. Zet. Action, action. staat hem op.
allermooiste paardjes in de bomen. Hele popie, dat lijkt helemaal op een berg, man. Kun je me erbij horen? Ja, maar dat wezen. Het is natuurlijk een voordeel dat ik zo oud-trained ben door Wilmer. Want dit doet me helemaal niks. Als je een eren tegen doet, dan juist me naar die zien. Doe je een eren maar sticht. En? Helemaal niks, hè. Ja, dan komt die boven dan. Oh ja. Dat zal nu wel een oren. Maar die varen ook pas een sluis in. Nee, wel even die fotoplakjes, hè? Er zit wel warmte in. Normaal is zo'n gebouw zo koud, maar je zit een stuk warmte in. Oh, wat hangt er nou warmte in het gebouw? Oh, hé. Ja. Maar dit is een ding van mondkapjes. Oh ja. Nou, die heeft met zo'n 150. Zo'n iets maar 120. Nou, die is mooi. Nou, dan kun je die niet van met. Dat is zo vroeg, een trapje zetten. Ha. Maar dan kan een stuk wat beneden zijn. Ja, dat denk ik, dat weet ik wel zeker. Nou, we kunnen daar ook weer naar beneden. Zullen we dan?
Nou is er Popie. Er zijn vlagen van herkenning. Maar dat is een Moskou Lien. Hoe lang is Lien dat wij erbij bent? Ja. Maar de bijna dus. Hoi. Je let het dorpje weer achter ons. Er begint er wat terrein, dus je bent mooi tussen de bedrogen terug. En tussen de buien terug eigenlijk. Maar, nou, zeker een bezoekje waard. Erop naar de camper. En die zit hier ergens beneden. Daar werd het water stroomt. Kwartiertje dacht ik. Hier beneden op het plaatsje zou je nou een stukje van de oude stadsmoor. Dit wie de tagongsporten tot de stad. Mooi voor de bui weer om. Het is kwartier wachten. En het is al plu. Maar leer. Ik zit hier net alleenig. Dus wie doet je wat? Vreselijk. Valt net aan. Ja. Ik vind het leuke muziek, maar dit en dat. Dit is wel een beetje... Dit maakt eens een klassiek restaurant. Ik vind dit behoorlijk klassiek. Oh, wacht. Dat is een maar mooi in dan, hè? Lekker hoor. C'est bon, c'est bon. Nou, na dit stukje slow TV gaan wij de nacht in en de horen deze weer op paard. We hebben weer uitkomen. Dat zou je natuurlijk in uw volgende vlog weer. Van nou, we bedankt voor het zien. Door we dat Tomke weer een omheen. Hey, ben je nog geen abonnee? Word dan even een abonnee. Het kost het niks, het is gewoon gratis. En zet het beltje, jongen, want dan krijg je een berichtje dat er weer een nieuwe vlog online is. Nou, tot de volgende keer, want dan ben we weer op paard. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen